Met eenzelfde pont als die afgelopen zondag tegen de kade voer neemt Eus Drossaars, We komen even met een cameraproef in het stuurhut kijken. directeur Veren van het GVB, AT5 vanmiddag mee. De grotere ponten zijn nog maar 1,5 jaar in gebruik op de route achter Centraal Station. Het is een van de drukste bevaarde gedeeltes van Europa. Ja, heel veel binnenvaartschepen natuurlijk. Er komen ook af en toe die grote cruiseschepen die naar de dingen gaan. Eigenlijk heeft al het andere verkeer heeft voorrang. 13 mensen raakten gewond toen pont 60 zondagmiddag hard tegen de kade knalde. Nu, met pont 61, gaat het wel goed. Ja, je hebt elke keer wel met invloeden te maken. Met wind, stroming, maar ja, ook met wind. Je leert ermee en het gaat je steeds makkelijker af. Voor de vakmanschap van de mensen durf ik mijn hand echt wel in het vuur te steken. De pontschippers hebben allemaal een groot vaarbewijs, aanvullende cursussen gehad voor de nieuwe ponten en de ponten zijn de tijd van kinderziektes voorbij, zegt Drossaars. De 6 incidenten waar gewonden bij vielen sinds 2016 zijn volgens hem er ook niet meer dan dat. Incidenten. En eigenlijk zien we niet echt een patroon. We zijn aangevaren door een binnenschip, we zijn aangevaren door een rondvaartboot die aan de verkeerde kant zonder licht vaarde. We zijn zelf wel te hard tegen de kant aangevaren. Het GVB ziet het onderzoek van de Inspectie Leefomgeving en Transport, dat werd ingesteld naar aanleiding van de botsing zondag, met vertrouwen tegemoet. Het is ook een onafhankelijk onderzoek, dus we bemoeien ons er ook niet mee. Wij doen ons onderzoek naar dit ongeval en laat zij vooral kijken naar het geheel. Het ongeval en alle andere ponten, moeten ze vooral doen. Daar zijn ze ook voor, dus dat is prima.